Ik ben Berend van Meer, ik ben een onderzoeker in het LUMC en ik werk aan organs on chips. We maken eigenlijk kleine stukjes menselijk mini-orgaan op een soort slimme ondergrond, een soort chipje. Om daar medicijnen mee te testen en eigenlijk te kijken of we misschien proefdieren kunnen vervangen, maar vooral dat we beter medicijnen kunnen testen op menselijk weefsel, zodat we heel goed weten hoe een mens reageert op nieuwe medicijnen. Het ontwikkelen van medicijnen wordt steeds moeilijker en kost ook de samenleving steeds meer geld. Dus die medicijnen worden ook steeds duurder. En wat we hiermee hopen te bereiken is dat het makkelijker wordt om in een heel vroeg stadium van die medicijnontwikkeling al te zien of een medicijn veelbelovend is of niet. Dus we willen eigenlijk die kosten naar beneden brengen en daardoor betere medicijnen voor patiënten vinden. Want wat we ook weten is dat veel verschillende patiënten anders reageren op medicijnen. En met de technologie die we hier ontwikkelen kunnen we eigenlijk kijken of we kunnen voorspellen hoe een specifieke patiënt op een medicijn reageert. Ik wilde altijd wel uitvinder worden, dus ik weet niet of dat hetzelfde is, maar in een zekere zin dus ja. Ja, er zijn natuurlijk heel veel wetenschappers die me erg inspireren, maar eentje die ik heel leuk vind, die zit ook helemaal niet in mijn eigen vakgebied, maar dat is Oliver Sacks. En hij is een neuroloog, maar naast dat hij al zijn patiënten, maar naast dat hij al zijn patiënten heel uitvoerig beschrijft op een hele wetenschappelijke manier, vertelt hij ook heel duidelijk het verhaal achter die patiënten, wat in zijn vakgebied onmisbaar is, denk ik. Dus dat vind ik heel leuk. Ja, dit was eigenlijk een experiment wat ik deed toen ik stage liep hier in het LUMC. En daar hadden we een heel klein stukje siliconenrubber gemaakt waar we hartspiercellen op lieten groeien. En die groeiden allemaal in één bepaalde richting, waardoor ze dat stukje siliconenrubber zo op konden wippen. En dat was zo mooi dat we echt een activiteit met die hartspiercellen konden bewerkstelligen. Dat was heel leuk om te doen. Wat ik het leukst vind is dat je objectief op zoek mag gaan naar hoe de wereld in elkaar zit. Of hoe bepaalde dingen van de wereld in elkaar zitten. Dus dat je echt een beetje op zoek mag gaan naar de waarheid. Nou, als je nog meer van dit soort video's wil zien, dan moet je hier op klikken.